2009 waar het in Natuurmuseum Friesland de kunstmanifestatie Renaissance in het Noorden openen, troch Tom Hageman en zijn pakensissers. Hij is directeur van de Klassieke Academie in Grains en vond voor de opening zijn inspiratie bij kerkenhervormer Maarten Luther. En wat zit er nog meer in de kaarroute? Ja, maar mij. Het naaistuk van acteurspeer Klaasje Postma en Frederik Smink benadert de realiteit van haar echte leven. Hoe krijg je een klofte studenten mee in het verhaal van de Johannespassie? ROC Friesepoort geeft die uitdaging aan. En Renaissance in het Noorden dus. De Klassieke Academie in Grains slacht op het trom voor het behoud van de ambachtelijke kant in de kunst. En het waren 94 stellingen van Maarten Luther. Hoeveel heb je er? Ik heb er maar 30 nodig. 30? Ja. Nou, dat is een heel aantal. Waarom zo vol, hè? Nou, ik moest toch wel een beetje meedoen met Maarten Luther. Zullen we nou je stellingen zien? Dit binnen ze. Nou, de toelichting is dat de bloei van kunst en wetenschap te maken heeft met maatschappelijke omstandigheden. Dat ideologieën schadelijk zijn voor de kunsten. Dat de kunst en het publiek bij elkaar horen en ook bij elkaar moeten horen. En dat het kunstonderwijs vaardigheden en kunden moet onderwijzen. En geen gevoelens of ideeën. Dat de kunstpolitiek zich vijandig gedraagt tegenover de kunsten. En tenslotte, wanneer de kunst in zijn ontwikkeling vastloopt, leert de geschiedenis dat men teruggrijpt op haar oorsprong. En strip je jou nou naar dat oren kunstacademies in het land dit nou ik meer aan hun boezem drukken? Ik vermoed dat ze dat op de duur wel zullen moeten. Want? Men kan niet door blijven gaan met... men kan niet nog eens 50 jaar lang enthousiast worden over een paar vlekken. Ja, we kunnen er lang over praten, over die renaissance, maar de praktijk, die willen we zien. Douw het allemaal. Wie bij de Klassieke Academie in Grains. We zijn hier in het praktijklokaal van de academie. Hier worden dus lessen gegeven in schilderen en tekenen en wat dan niet. Model of stilleven. On het wit is Erik Bos, docent en coördinator bij de Klassieke Academie in Grains. Het is een particuliere kunstopleiding die hem taspitst op techniek en vakmanschap in de schilder- en de beeldhouwkunst. De opleiding bestaat nu 4 jaar en wil de studenten graag het vak leren. Maar wat verstaan ze daar nou onder? Dat je echt leert tekenen, dat je leert wat kunst is. Dat je met perspectief bezighoudt en met anatomie, met compositie, met kleur, met stofuitdrukking. Al die dingen die nodig zijn als je een vakman, kunstenaar wil zijn. Ik ben Jantien de Boer en ik ben student aan de Klassieke Academie hier in Grains. Ik kom uit de Pijn en ik heb in Grains gestudeerd. Ik ben kunsthistorica inmiddels en ik ben een tweede carrière begonnen op de Klassieke Academie. Portret van mijn zusje en een zelfportret op een oud palet. Ik had natuurlijk in mijn atelier een heel soort van die oude paletten. Dus ik dacht van nou, ik zal er eens eentje pakken. Want het is eigenlijk wel een heel mooi grondje, zeg maar, voor een schilderij. Want je zitten alle keer kleurtjes. Dit is net schilderen bijvoorbeeld, dat is gewoon oude verf. En nou, daar had ik zo'n beetje een zelfportret doorheen zet. En voor de duidelijkheid, het gezicht ziet er al op en de rest is er omheen geschilderd. Oorzom, hè? Nou, ik ben hier vooral heen gegaan omdat modeltekenen hier heel heeg in het vaandel zit. Dat is eigenlijk de basis van de hele academie. Tenminste, zo ervaar ik het. Dat
het model maar snappen qua vorm. Hè. Anatomie is belangrijk, het skelet is belangrijk. En als die vorm snapt, dan kun je vervolgens die vorm weer aanpassen, zeg maar, worst uitdrukken worst. En dat model teken je, ik ben een mensenschilder, hè. Ik schilder portretten en model. Dus dat wil ik leren. En die technieken die kwamen er eens bij. En dat was alleen maar hartstikke positief. Ik dacht, hé, daar ken ik nog wat mee dwaan. Kleur die is niet zo vrolijk. Dus dat kan je benadrukken. Maar je kan ook zeggen van nou, ik wil het juist benadrukken door het palet wat te temperen. Zoals zijn komt de Klassieke Academie nou met de kunstmanifestatie Renaissance in het Noorden. Wat we daarmee bedoelen is de wederopbloei van de figuratieve schilderkunst. En lange tijd is hier in Nederland en ook in het noorden is het modernisme is eigenlijk alles bepalend geweest. Na de Tweede Wereldoorlog is een halve eeuw geweest dat iedereen vond kunst, dat is modernisme. En de rest, dat is allemaal passé, dat is van voor de oorlog. Maar op een gegeven moment, en het is hier juist op Minerva gebeurd, toen ze daar die klassieke opleiding gaven. Dat was de enige opleiding op een gegeven moment nog in Nederland waar ik klassieke vak leerde. Daar ontstond een groep studenten die later weer docent werden. En dat zijn diezelfde docenten die hier ook weer lesgeven. En die in feite die figuratieve kwaliteit in handen hebben. En dat heeft zich zo uitgebreid. Daar is dus ook nog de smaak van het publiek bijgekomen wat veranderd is. En er is een grote waardering nu voor figuratieve kunst. Dat zie je ook in de kunsthandel, in galerieën, op beurzen. Dus de figuratie is helemaal terug. En dan speciaal in het noorden, omdat dat een specifieke ontwikkeling in de 3 noordelijke provincies is geweest. Met name Friesland en Groningen. De naam waar het niet krek al even neemt, Minerva, de kunstacademie in Grains. Heegt die dus om te vragen hoe zij het zien de standpunten van de Klassieke Academie staan. De Klassieke Academie zegt: kunst mag en moet weer over het leren van een vak gaan. Het begrip kwaliteit mag en moet weer terug in de kunst. Wat vindt u ervan? Ja, dat kom ik toch uit dat ook binnen andere academies nooit weg is geweest, dat begrip. Vakmanschap heeft altijd een belangrijke rol gespeeld. En ja, dat leeft niet zo binnen de academie, omdat dat al aanwezig is. Had je het idee dat bij Minerva de basiskennis net genoeg jong wordt? Nee, die is inderdaad niet onvoldoende aanwezig. Toen en nou nog heel dit? Nou, vroeger was dat wel aanwezig, maar ze hebben dat in 1993 hebben ze die klassieke opleiding die ze daar ook hadden, naast die conceptuele, hebben ze eruit gegooid. Net zoals alle opleidingen in Nederland hoor, alle kunstvakopleidingen. Het is dus iets wat de studenten bij jullie op de Minerva Academie ook gewoon kunnen leren? Natuurlijk, ja. Nou goed, dat is in iedere werkplaats waar je komt. En ook in de lessen waar je zou komen om te filmen of om vragen te stellen. Dat het op hetzelfde neerkomt, dat er altijd een vertrekpunt is vanuit een bepaald vakmanschap, een bepaalde traditie. En dat uiteindelijk altijd, en dat is misschien het verschil, dat uiteindelijk die techniek en media gedragen worden door inhoudelijke keuzes en conceptuele keuzes. En dus het gaat niet alleen om iets nabootsen of iets imiteren. Nee, het gaat uiteindelijk ook om hoe je iets weet te verbeelden. Het is wel zo dat er wel studenten zijn die op Minerva zijn begonnen en dan merken dat ze dat missen, die vakopleiding eigenlijk. Ze willen vakman en vakvrouw worden en dan komen ze bij ons. Dat gebeurt wel. En andersom ook. We sturen ook wel eens studenten die zich aanmelden, maar waarvan blijkt dat ze veel beter in de ideeën van Minerva passen. Dan sturen we ze naar Minerva. Ja. Ik zou zeggen voor aan de rechterkant. Ja. Ja, omdat het gewoon vanaf hier voor jou gewoon wat beter uit te werken is. Ik wil weten wat ik doe. Ik wil het maximale uit de techniek halen, eens. Dus ik ga er absoluut heel volle aan dat ik weet wat het materiaal doet. Ik ga je zo'n hoop leert. Ja, ik hier net missen wil. Een oud theater. De kans is best groot dat jou het stuk Rolling Home van Klaasje Postma Sjona. Want dit succesvolle stuk uit 2004 had ze meer dan 150 keer spelen. En het ging over de relatie met haar mem. En nu is dan de lang verwachte opvolger van het sticker. Ja, mij. En het gaat nou meer over Klaasje zelfs, over haar plak in de wereld na het versterven van haar mem. En wat het extra bijzonder maakt, is dat ze zo'n jaren weer met haar man Frederik Smink spelen zal.
Nou, een nieuwe voorstelling. 2004 hadden we Rolling Home en nu 2012 de nieuwe voorstelling Ja met mij. Is dat zo lang trouwens? Ja, die had ik. Nou, even, ik moest net eens erop raden. Even het eerst, ja, dat ben ik er weer in. Even een nieuwe voorstelling. Even het eerst spelen Frederik en ik zo'n jaren met de gerren. Nou, en je hoort het net mogelijk, we dadelijk al een probleem. Hoe zou zo beginnen? Is het net een beetje dreig? Seizoen, waarom is toch ik net beginnen? Waar begint nou zo dood toch? Dat komt meestal nog even net repeteren. Dan denken ze dat we net wies zijn. Denken die hek altijd spul niet. Nou weet het ik prachtig waar. Soms denk je, oh, zit we er even uit? Nou, dan rennen we de dik even uit. Of daar bij de sleet langs een prachtig plak. En dan doen we de tekst tegelijk. Het was niet in een klap, no? Soms rennen we wel 3 keer op een del, want dan hebben we de teksten net horen. Dan zeggen we nog 1 keer die kant uit. Dus zo zijn ze laatst al. Je rennen daar zo meditatief. Dus ze kregen wel in de gaten. Wat ze daar doen, weet je wel. Soms een jaar met een voeten slaan. Hè. Maar ik zat soms ik heb wel denken dat we ruzie hebben of zo. Thuis in Britsert staat alles al 2 maanden lang in het teken van Ja maar mij. Het stuk dat ze heel in eigen beheer maakt. Dat gegeven, een acterend echtpaar dat de jaren een stuk maakt, vind je ook waarom in de voorstelling. Het is zo over de gewone dingen en zo krijg je als Rolling Home eigenlijk. Ik wil denken, ik eigenlijk dat de gewoonste dingen van het leven vind ik altijd binnen het bijzonderste en de rest zit eromheen. De borrel in Klaasje, dan wel het gevoel op van ik wil dat nog een keer vervolgens erop schreeuwen. Dat oren dat weer een grote bezieter van haar mem, al haar waarden en warmen die ze hier. En nu komt het meer op haar deel. Hoe stiert zij in dat keerpunt van bestaan met haar band, haar mem die er nou niet meer is en zo. En nou ja, hoe ga je met die wip-wap om? Want je bent zelf het scharnierpunt en zo. We hebben bepaalde dingen die binnen gebeurd en ik schreeuw het dan graag op. En ik denk, ja, hoe zit het leven wat in elkaar fantaseren? Ben ik wel eens wat aan het filosoferen en ik weet het ik net natuurlijk. Maar wel hoe de patronen is, hoe het zit met relaties en generaties. En dat het toch eigenlijk een soort cirkel is. Ja, dat teruggeeft, dat terugdraait. En denk ik van, nou, dan heet ik die verhalen en heb ik ze zelfs weer bij elkaar lijnen. Dan denk ik, ja, zou dat nog eens een toneelstuk willen kennen? Dat baarde dus. En zo speel je Klaasje en Frederik zo'n lange tijd weer te jaren. Maar nevens Frederik is en blijft het vooral Klaasje haar stik. Wij moesten gewoon voldaan ten opzichte van Klaasje. Nou, dat ik ja zou hebben om hierin mooi te doen en mooi te denken. Maar ik wil de meest solidaire kerel wezen die er is, hier op heel Kromwal. Want ik, zeker in dit proces wat Sansoort door die zelf vertelt, ja, dat zou als echt voor hier wezen als ik daar niet voor de volle 100% dan in mij die. Volgens mij zit die door je nog gesloten. Het decor betocht Klaasje ook zelf. En het is bouwd door haar een goeie vriend Gjalt Pilat, de meubelontwerper uit Twiesel. Een week voor de première is het hartstikke Ja? Ja, dit. Nou, zie, dit is nou het echte decor. Dit werd het echte decor, hè? En dan komt er nog een tafel voor. Dus het zijn eigenlijk objecten op zich. Het kan al je draaien. En Freek had dus eerst dat houten spul, want dan kunnen we thuis oefenen. En het is ik wat te kwetsbaar om dit nou weer te vervoeren naar Eusje. Ja? Ah, dat moet je je voorstellen. Ja. De cirkel sluiten we eens even. Wij zijn begonnen als amateurspelers dat we een decor sausen met elkaar. En dat we dat kleer maken. En nu een beetje op de eind van de toneel komende binnen we wel mooi decor zelf ontverven. Niet timmeren, maar wel zelf verven, betinken, mooi betinken. Niet de vorm, maar wel de foto's erop en zo, het glaasje we hebben dat. En dit is dan, ja, Gjalt Pilat die het alles mobiel maken. We hebben zo zin in om je nou aanst in een hele heer en veer mooi te spelen. Dat is, en ik ben degene die het meest met decor omsquat. Fysiek, jongen. Ik heb daar trouwens al 4 dagen in de reg. Maar ja, en ik ren je maar hier te krukken op reg soms om.
Ja, door lagers, maar dan moest het maar hebben. En maar ik wist wat het is. Je had er nog zo'n zin om het hele cadeautje uit te pakken. En we binnen heel dit nog gewoon een gong geweest, maar je gewoon pakpapier. Maar nou zit er een versierde strik omheen en dan, nou ja. Dan doe ik de ding aan de kant. Ja? En dan heb je hier wat douche. Ja, dan vind ik, ik heb wat douche, maar het een heel apart hupje. Ja, oké. Nee. Dan doe je de achterlangs, hè? Zo doe je achterlangs, toch? En dan heeft ze me zacht weg. Ja, dat moet dus dellen. Ja, dat is de tafel. Want ik denk dat het mooiste is dat die kant het eerste... Ja, mama gaat op 6 april in première in Snits. En die Snitser voorstellings binnen uitverkocht. Maar vanaf 24 april is Ja Mama te zien in Beers. De muziek van Bach spreekt de jeugd net altijd direct aan. En dat is jammer, vinden dirigent Hoyte Pruksma en regisseur Goortsen Eenling. Zij maken nou een versie van de Johannespassie, speciaal voor de ROC Friese Poort. Maar daarin professionele muzici en een professioneel koor. Of dit de studenten nou aanspreekt en of ze nou meer krijgen met die muziek, dat zal blijken uit de volgende reportage. Wat er hier aan de hand is? Nou, het Johannespassion. We hebben vast wel gehoord in het nieuws. Klassieke muziek. Zijn ze nu aan het repeteren. Dus ja, vandaar dat de hoofdingang is nou bezet, omdat ze hier aan het repeteren zijn in de hal. Dus dan mag niemand naar binnen vandaag. En terwijl hij zelf zijn kruis droeg, brachten ze hem... Kun je het je voorstellen? Wat daar gebeurt, wat je zegt. Zou je het nog een keer willen doen, dat wij voelen wat daar gebeurt? Zij voerden Jezus weg. En terwijl hij zelf zijn kruis droeg, brachten ze hem naar buiten de stad. Het is een project waarin wij als klassiek opgeleide muzici verzeild raken binnen in een squalle in de ROC Friese Poort in Lauwert. Waar wij een gezamenlijk project met de studenten drama hier een verkwarte versie van de Johannespassie van Bach uitvieren zullen. Concerto d'Amsterdam, toch mooi. Dat is een gespecialiseerd orkest met barokke instrumenten. Deze mensen zijn gespecialiseerd in barokmuziek. Het koor bestaat uit studenten en professionele muzici. En nou ja, met de studenten mooi is het eigenlijk wel een heel goed geheel. Dit jert hield dan net. Deze muziek op deze squallen? Nee, dat is klopt als een bus. Dat jet ik helemaal niet samen, maar daarom doe je het wel. Want als je, Hoyte en ik hebben betocht van wat gebeurt er nou aan met de muziek van Bach. Als wij naar concerten, dan zien wij oudere mensen. En dat is, die vinden het genieten ervan en die vinden het prachtig. Maar zien wij daar ooit jeugd? Nee, net meer. Wat gebeurt hier? Een operavoorstelling volgens mij. Waar gaat het door dan? Over Bach. Dat zit op papier. Dat zit op papier, ja. Ja, ik zit hier op wacht, ja. Ik moet al eens een beetje in de gaten houden. Wat gebeurt hier naast die muziek? Ik heb geen flauw idee. Ik vind het wel heel leuk om naar te luisteren. Dus wat dat betreft vind ik het net erg om hier te zitten. Ja, wat mooi om naar te zien. Het is de Johannespassion. Weet jij wat dat is? Nee. Dus dit is een christelijke squal, hè? Dat klopt, ja. Hast je er echt belangstelling voor? Nee, het interesseert mij niet zoveel. Ik ga gewoon naar school en dan ik ben naar huis. Maar waar gaat de tour dan? Ik heb geen flauw idee, als ik heel eerlijk ben. Nee. Nee. In de kantine begrijpen ze er niet van. Nee, maar ik zie je militairen erin, ik zie mensen van de beveiliging erin die nog nooit klassieke muziek gehoord hebben, lid steen Bach. Die in een hoek zitten gaan en na een aria applaudisseren gaan. Nou, het zei wel wat. En ik vind het nog. Ik giet mij net om zieltjes te winnen. In ieder geval vind ik dat
klassieke muziek of muziek wat kwaliteit heeft, moeten we deze mensen maaien voor de rest van hun leven. Voor het eerst nogal saaie muziek, maar nu hartstikke leerd om er naar te luisteren. En dan, ja, dan waardeert het ook meer. Toen we eerst die muziek kregen, vond ik het wel, zou ik er niet naar luisteren eigenlijk. Nee, ik ook niet. Sommige stukjes waren heel vrolijk, maar sommige dan kon je wel in slaap vallen. Maar nu erop speelt het wel mooi, want dan kan je meer de emotie erin leggen. Dat is wel echt heel mooi. Want het laatste stukje, oh, dan voel je echt zoiets in je buik. Wat is nou voor jou de grootste emotie in dat oeren dat je hem speelt? Ja, ik denk wel als wij dan onder het kussen op matten, de laatste keer, dan was het echt zoveel emotie in gooien. Was het eigenlijk gewoon niet lang met je leven vijrazen. Het is ook Duits en Fries en Nederlands, dus dan snap je nog niet wat ze zeggen. Maar als je dat steeds vaker hoort, dan snap je het ook echt en dan begrijp je het en dan voel je het ook echt. Het is net alleen nog maar dat de student dingen maakt en dingen spreekt en er dingen aan toevoegt. De muzikant ervaart het door die studenten en door wat zij doen. Ik oors. En dat vind ik enorm boeiend. Het is het er aan beide kanten wordt er winst maken. Ik zag het gebeuren. Ja, maar dat ga ik straks even regelen. Ja, ik stond er al. Dat is heel vervelend voor jullie. Klopt ook wel. Ik ga het straks allemaal even regelen. Ik ga straks uit de kring ontvallen, buiten de kring vallen, zodat het bij jullie heel verruimd is. Oké? Doe dat. Top. Nou, Jonathan, het ging wel goed. Wel fantastisch. Heel bijzonder. Ja, leuk hè? Het is toch het doorgeven van de ja, en weet je, we hebben in een vraaggesprek ook gezegd van, ja, maar verwacht je dan dat ze volgend jaar allemaal naar de Johannespassion gaan? Nou nee, zeg, dat ga ik niet meteen doen. Maar ik heb het wel allemaal opgenomen en ik heb mijn ouders even laten horen. En die zeiden, wat is dat prachtig, dat is mooi. Doen ze dat bij jullie op school? Kijk, en dat soort dingetjes, dat is een begin. Ja. Wat gebeurt er onder een? Dan is er één Jezusfiguur die loopt naar buiten en dan zwaaien ze hem allemaal uit. En dan is het afgelopen. We zijn nog even waarom bij de Renaissance in het Noorden in het Natuurmuseum. Dat is nou 2 jaar afgestudeerd. Ja. Hoe ziet het zakelijk, Martin? Nou, ook daar word je in begeleid. Je gaat op een gegeven moment word je door de galerieën gevraagd. Die komen ook afstuderen kijken. En Galerie Sofier in Friesland heeft mij gevraagd, Heerenveen. Dat is een goede galerie en dan heb je gelijk een hele mooie opstap. Dus de school helpt je ook het betere galeriecircuit in. En dat is iets wat je nodig hebt, anders kun je er niet van komen. Want je wilt naar de academie ook dat je je leven als schilder kunt gaan ontplooien. Nou, dan moet je natuurlijk ook voor geld verdienen. Kist er al van leven? Ja. Ja. Het gaat me lukken. Ik geef ook heel veel les. Ja? Ik heb ook een soort bureautje waarmee we naar buiten gaan. Dat we schilderen bijvoorbeeld in Italië. Ik ga 4 mei in Bordighera schilderen. Dat is over de grens met Frankrijk. Nou, zo alles bij elkaar heb ik een heerlijk leven gekregen. Ik kom van het kantoor en ik heb nu de duik genomen in het artistieke leven. En het bevalt mij uitstekend. En ook dankzij de school en ook dankzij dit soort initiatieven hoor, kom je gewoon een heel eind. En dat is hartstikke leuk. Nou, de manifestatie Renaissance in het Noorden is dus los. Het werk van de naaie figuratieven is te zien in verschillende musea en in galeries. Zie maar even op hun website. Bedankt voor het zien. Wij zijn de naaie week weer. Mooi onder oren Dana de Vries, celliste uit Frientje. Zij is selecteren voor de avond van de jonge muzikus. Mooi zien.